Bom, meu nome é Amason do Conosco Entre Sorgogina, o podcast preferido, a plataforma digital Extra. E agora passamos a hora para nos invitado para introduzir. Nós temos o senhor Johan de Graaf, diretor de Curaçao Medical Center, nosso hospital aqui na Curaçao. E assim, nós papi tiki, arriba a situação, este diretor novo, ele começa a trabalhar começamento de ano aqui na luna de abril. E nós trabalhamos em Tikiriba. Com esta miracosa ainda, e naturalmente nós tursa tem retornando também no nosso hospital, coisa que nós temos que atender com ele, de luna na Ayanam Benidero. Senhor de Graaf, bom dia. Dank je. Nós vamos seguir na holandês, sei que nós amanhã para sombra comunicação também tem que mais fácil assim, e está ensinando seu papiamento assim. Mas papi com boy, esse é seu papiamento bom, pero holandês me tem mais fácil. Sim, mita papi papiamento e por compreender esse aqui basta bom. Ja. En u bent op het eiland sinds april? 1 april, klopt. Ja. Nee, dat gaat het al heel goed. Dank je. U bent in april aangetreden, ja. Directeur. De voormalige directeur liep nog een tijdje met u mee. Klopt. Inwerken. We zijn nu 5 maanden later. Wat is uw eerste impressie van... Ja, het is misschien al mijn tweede impressie, want het is al 5 maanden. Maar mijn eerste impressie was eigenlijk wel heel erg positief. En vooral omdat ik heel veel vriendelijkheid en betrokkenheid heb ontmoet. En eigenlijk voelde ik me heel erg warm ontvangen in het CMC, maar ook daarbuiten. En dat staat natuurlijk los van alle dingen die we hebben te doen en de uitdagingen die we hebben. Maar daar gaan we het zo over hebben. Ja, dan laten we daar eigenlijk een beetje meteen over beginnen. Ik heb het gevolgd, de persconferentie een beetje. Ik heb een paar dingen gelezen. Wat me is opgevallen is dat u het verschillende malen had over een beeldvorming over het CMC. Bent u wel een beetje over bezorgd volgens mij. Een, laten we zeggen, negatieve beeldvorming. Wat is het precies, hoe zit het precies in elkaar? Wat zijn de gevolgen eigenlijk voor zo'n, laten we zeggen, negatieve beeldvorming? Ja, hoe ik bij het oordeel kom van de negatieve beeldvorming. Ik lees natuurlijk de kranten, ik volg de media. Ik krijg het ook van mijn hoofdcommunicatie te horen. Er is een soort van disbalans in de goede dingen die we kunnen vertellen over het CMC en de negatieve zaken. En mijn beeld bij de negatieve zaken, als dingen slecht gaan, moeten we het vooral vertellen. Als dingen beter kunnen, moeten we dat ook vooral vertellen. Maar als dingen verteld worden die niet waar zijn, geeft dat een verkeerde indruk aan de mensen op Curaçao. En zo zijn er wel wat voorbeelden te geven. Laatst was er een bericht in de krant waarbij werd gezegd dat er nalatigheid was in het behandelen van een patiënt op de spoedeisende hulp. En ons oordeel was dat er goed is gehandeld, dat er geen nalatigheid was. En zo'n beeld versterkt toch de indruk van mensen op Curaçao van, oh, het gaat niet goed in het ziekenhuis en er wordt geen goede zorg verleend. Terwijl er dag in dag uit goede zorg wordt verleend, er heel veel inzet is. En waar ik bang voor ben of bezorgd over ben, is dat mensen van Curaçao denken, oh, daar moet je niet zijn, want de zorg is niet goed. Terwijl het enige ziekenhuis is. Er werken veel mensen, er werken hard. En dat geeft ook het verkeerde beeld van, als ik daar kom, word ik misschien niet goed behandeld. Wat niet het geval is. Dus daar maak ik me wel zorgen over. En ik zou zeggen, het is ook makkelijk op te lossen. Hè? Want als een media vindt dat er iets geschreven of uitgezonden moet worden, is het handig om even te bellen. Of even te vragen van, hey, hoe zit dat? Kunnen jullie ook een commentaar daarop geven? Ja, maar jij hebt ook te maken met sociale media, dat mensen dingen gewoon... Zeker. Ja. Zeker. Is het ook niet een beetje inherent, kleine gemeenschap? Ja, ik ben er 5 maanden. Ik begin het te leren dat het zo werkt. En misschien juist daardoor moeten we voorzichtiger zijn met wat we over elkaar zeggen. Juist. Want we zijn wel op elkaar aangewezen. Dus dat is nog een keer een versterking van het effect wat je dan kunt verwachten. Dus ik begrijp dat het zo werkt. Maar als het sociale media is van individuen, van patiënten, dan hebben we dat natuurlijk minder in de hand. Maar als het gaat om de grote formele media, zou ik zeggen, we zijn partners en we moeten goed samenwerken. U had het ook over verbale agressie. Eigenlijk, zoals ik het zie, hebben die twee ook een beetje misschien met elkaar te maken. Ik weet niet of daar onderzoek naar is gedaan of niet, maar
De verbale agressie, bent u daar een beetje van geschrokken? Nou, ik schrik niet zo van verbale agressie, zeker niet als het mij aangaat. Ik vind het alleen pijnlijk dat zorgverleners worden geconfronteerd met verbale agressie. Terwijl ze zich iedere dag inzetten voor patiënten. En ik snap wel dat als patiënten vinden dat ze niet snel genoeg worden geholpen, of als ze niet de behandeling krijgen die ze verwachten, of als de operatie wordt uitgesteld, dat ze emotie hebben, dat ze boos zijn. Maar ik vind het te ver gaan als mensen dan heel nadrukkelijk agressief worden naar onze medewerkers en ze vervolgens bedreigen, verbaal, maar ook op hun social media accounts. En dat betekent dat onze mensen zich onveilig gaan voelen. En zich dan afvragen, maar waar doe ik het nou eigenlijk voor? Want ik probeer mijn best te doen. En ik vind dat een beetje emotie moeten we kunnen hebben. Hè? Want het gaat soms om zware ziektes, om ernstige aandoeningen. Daar moeten we compassie mee hebben. Maar als onze mensen bedreigd worden, als ze zich niet meer veilig voelen om naar een auto te lopen in het ziekenhuis, omdat ze bang zijn dat misschien iemand ze aanvalt, dan vind ik het echt te ver gaan. En dan zeg ik, dat mag niet gebeuren. En we zijn er dat gevallen? Gebeurt. Ja? Dat gebeurt, ja. Aangifte gedaan? Zeker, zeker. Ja, daar sporen we de mensen ook toe aan, hè? Ook als ziekenhuis. Want ik denk dat je dat ook goed moet verslag leggen. En niet dat er dan per se iets gebeurt, hè? Want zolang er geen echte strafrechtelijke handeling is, dan kan de politie ook niet doen. Maar het is wel een signaal dat we dat soort dingen serieus nemen. Ja. En naast aangifte zetten we onze eigen beveiligingsmensen ook in. En dat is ook weer een belasting voor hun. Hè? Dus ze hebben ook zware en brede taken. Dus het is een onaangename, hoe zeg je dat, verscherping van de relatie die niet nodig is. Maar zijn het incidenten nog of gebeurt dat toch regelmatig? Ja, het zijn gelukkig incidenten. Ja. Alleen we zien wel dat het vaker gebeurt. En ook wel intensiever. En ik vraag er aandacht voor. Is het anders dan dat u, laten we zeggen, al hebt meegemaakt in andere functies elders in Nederland? Of is het hier anders? De mensen hier zijn ook anders. Hè? We zijn opvliegeriger misschien. Ja, ook die cultuur leer ik kennen en leer ik ook waarderen. En ik vind het opvliegerig zijn vind ik iets anders dan dat je echt heel nadrukkelijk agressief wordt en echt mensen bedreigt. Dat opvliegeren hoort erbij, dat moet kunnen. Maar niet de daadwerkelijke bedreiging en op Facebook namen noemen en door de telefoon roepen dat je mensen gaat vermoorden. Dat kan niet. Personeelstekort. Daar bent u ook uitgebreid bij stilgestaan. Het is iets dat bekend is hier. Ja. Veel discussies om de zoveel tijd. Hebt u al een idee, een beeld kunnen krijgen van welke richting we moeten werken om het een beetje op te gaan lossen? Ja. We zijn in beginsel een klein eiland met weinig mensen. Hè? Dus we kunnen niet verwachten dat al onze medewerkers die in het CMC werken ook van het eiland komen. Ik zou het wel heel fijn vinden dat de mensen op het eiland de kans krijgen zich te ontwikkelen, kunnen scholen in bijvoorbeeld verpleegkunde of dokter worden en dan bij ons gaan werken. Maar we moeten werven in de hele regio. Dus daar waar we misschien eerst wat meer georiënteerd waren op Europa en Nederland, denk ik dat we onze blik ook moeten verbreden en veel meer in deze regio en Zuid-Amerika moeten gaan werven. Ik denk dat er kansen liggen om dat te doen. En ik denk ook dat we dat met de eilanden een beetje samen moeten ontwikkelen. Want nu is het natuurlijk met Aruba, is ook een ziekenhuis. Wij zijn ook een ziekenhuis, we concurreren met elkaar. Dus wij moeten ook zorgen dat bijvoorbeeld de lonen voor ons verpleegkundig personeel, voor onze schoonmakers, voor onze voedingsdeskundigen ook allemaal hetzelfde zijn. En dan kom ik natuurlijk op het punt van de CEO, waarvan ik een grote noodzaak voel om dat te herzien. Ja? Ja. Maar er moet ook de financiële ruimte zijn, hè? Ja, zeker. Het gaat om keuzes die het land moet maken natuurlijk, want het geld is niet onbeperkt. Maar ik vind, het is een afweging die we moeten maken. Gaan we heel veel meer investeren in vernieuwingen in de zorg? Of is het tijd om te zorgen dat onze medewerkers goed beloond worden? En met goed beloond bedoel ik eer naar werken, loon naar werken, maar ook dat ze hetzelfde verdienen als in andere sectoren of in andere ziekenhuizen of in vergelijking met Nederland. Het effect is, als we dat niet doen, dat mensen nadenken en zeggen van ik moet hier hard werken, dat doe ik graag.
Maar als ik ergens anders hetzelfde werk doe en ik krijg meer betaald, dan ga ik liever ergens anders werken. En dan voorkomen we dat mensen op het eiland blijven. En dan zien we misschien te veel dat mensen naar Europa vertrekken, naar Nederland vertrekken of ergens anders gaan werken. Dus ik vind het ook een maatschappelijke opgave. Ja, en het is een groot maatschappelijke opgave, want het is niet beperkt tot alleen de zorgsector. Hè? Het is overal. Het is overal, je hoort het in het onderwijs. Ja, zeker. Meerdere sectoren hoor je hetzelfde. Ja, het is ook niet alleen in het ziekenhuis CMC, hè, want het is ook in de derde lijn. Het is ook bij het Advent, het is ook bij het CIC. En we moeten die problemen gezamenlijk oplossen. Ik denk ook dat we moeten zorgen voor dat het geld wat naar de zorg gaat goed wordt besteed. En we moeten zorgen dat er in de toekomst minder geld aan zorg hoeft te worden besteed. En dan heb ik het over preventie. Ja. Want ik denk als wij naar het eiland kijken, als ik naar het eiland kijk en ik zie hoeveel ziekte er is, hoeveel ziektelast er is. En we doen er niets aan dat we over 5 jaar, over 10 jaar zoveel zieke mensen hebben. Dan hebben we misschien wel 2 zulke grote ziekenhuizen nodig om al die mensen op te vangen. Dat kunnen we niet betalen, die werknemers hebben we niet, dus we moeten er echt iets aan doen. Ja. We moeten er iets aan doen, preventie. We hebben het vaak erover, cardiovasculaire problemen, veel gevallen van diabetes. Ja, nierproblemen, ja zeker. Herseninfarcten, ga zo maar door. Ja. Ook mensen met een grote buik. Ja, er zijn veel mensen die misschien, als ze iets minder gewicht hebben, een betere gezondheid in de toekomst kunnen hebben. Ja. We praten daar decennia lang over, heel lang. Preventie, gezonder eten. Kosten voor gezond eten hier zijn hoog. Meer bewegen. Maar het komt er maar niet van. Ja. Hebt u misschien een idee, een plannetje of een toverstokje dat we een knopje kunnen omzetten? Ja, dat zou wel heel fijn zijn, inderdaad. Ja. Maar als ik mag dromen, dat doe ik dan even hier in deze heerlijke bank, dan zou ik zeggen, laten we in ieder geval beginnen op scholen om onze jeugd, onze kinderen, te vertellen hoe je gezond kan leven. En als we dat herhaald blijven doen, dan krijgen ze ook een andere informatie, dan krijgen ze ook een ander voorbeeld. En dan wordt die jeugd in ieder geval ouder met de kennis om gezonde keuzes te kunnen maken. En ik realiseer me, het duurt een generatie of 2. Juist, hebben we de tijd? Effect. Ja, hebben we de tijd? Ik zou zeggen, als ik naar nu kijk, nee, eigenlijk niet. Maar aan de andere kant, je moet ergens beginnen. Ja. Want als je nu niet begint, dan is het over 6 jaar nog niet geregeld. Dat is één kant van de zaak. En daarnaast is het zo dat we moeten mensen stimuleren om te bewegen. We moeten mensen stimuleren om gezond te eten. Maar dan moet je wel voorzieningen treffen dat het gezonde eten ook betaalbaar is. Dan moet je ook voorzieningen treffen dat mensen veilig kunnen bewegen op de straat. Dat je ergens kan fietsen zonder dat je de kans hebt dat je wordt aangereden. Dat mensen met verlichte straten ook 's ochtends vroeg kunnen gaan wandelen. Want eerlijk gezegd, je hoeft niet heel veel spannende dingen te doen. Als je iedere dag een lang stuk wandelt, in een beetje stevig tempo, geeft dat al enorme ziektewinst. Of gezondheidswinst, moet ik zeggen. Ja. Je hoort ook dat ze zeggen, een beetje decentralisatie. Dus in bepaalde regio's, bepaalde klinieken, die meer dichter bij de mensen staan. Dat je ook mensen die al een beetje ziek zijn, toch preventief kan behandelen. Wil ik het zo zeggen. Dus dat ze beter worden in het nemen van de medicijnen en dan niet minder ernstig ziek worden. Is dat ook misschien iets ermee kan helpen? Ja, ik denk dat het zeker een belangrijke richting is. Dus je wilt zorgen dat mensen helemaal niet ziek worden. Ja. Dat is dan primaire preventie. Ja. Maar je wilt dat mensen die ziek zijn niet ernstiger ziek worden. En niet andere ziektes krijgen. Ja. En dan is het goed om voorzieningen, welzijnsvoorzieningen, maar ook gezondheidszorgvoorzieningen, dicht bij de mensen te hebben. Ja. Dus je kan je voorstellen, als je weer droomt, dat je naar het eiland kijkt en dat je op 3 plekken op het eiland zo'n soort voorziening gaat creëren. Ja, die plannen, je hoort ze om de zoveel tijd weer. Decennia lang hoor je er al over. Ja. Maar het komt er maar niet van. Ja, ik zou de vraag willen stellen, wat denkt u dat er moet gebeuren? Of hoe halen we de kennis uit de samenleving
Want er zit echt heel veel ideeën in de samenleving van mensen die zelf kunnen verzinnen van dat heb ik nodig en dan kan ik gezond leven. En het is natuurlijk ook zo dat er is een verantwoordelijkheid bij de regering. En ik denk dat deze regering met een regeerakkoord ook bezig is dat te bedenken. We hebben ook contact met het ministerie van GMN, dat zijn goede contacten. En ook wij proberen ze te helpen mee te denken in hoe ga je zo'n preventieprogramma opzetten. En er speelt best al wat. Zo is er een programma nu in ontwikkeling om de jeugd op de hoogte te stellen van de negatieve effecten van vapen. Ja. Dat is ook een gezondheidsrisico. En je kunt je voorstellen... Het is hier nog steeds niet verboden hier, hè? Het is nog steeds niet verboden. Als je iets verbiedt, wil dat niet zeggen dat de jeugd het niet meer doet. Hè? Maar je moet ze ook informeren, je moet ze opvoeden, je moet ze meenemen. Je moet alternatieven voorzien. En stel nou dat het vape-programma goed werkt, kun je dat ook met andere programma's gaan doen. En ik kom weer terug op de scholen. Ik denk dat goed onderwijs, het hebben over wat is gezond leven, keuzes aanbieden op scholen, het voorleven ontzettend gaat helpen. Ja. Je zei net goede contacten met het ministerie, GMN. Het was hier op het eiland sinds de CMC. Niet per se met het ministerie, maar laten we zeggen met politiek liep het toch af en toe stroef. Er kwamen berichten in de media, verschillende zienswijzen, discussies over, we hebben het weer over salaris bijvoorbeeld, LNT, de topinkomens voor de specialisten. Ja. Afgelopen 5 maanden, ziet u daar toch een kentering in, betere contacten? Ja, ik kan het minder goed beoordelen met hoe het was. Hè. Ik heb het alleen van horen zeggen. Mijn ervaring is dat vanaf het begin ik met bijvoorbeeld de minister van GMN, die ook de minister van Financiën is, een goed contact heb kunnen opbouwen. Ook met zijn adviseurs. Ook met het departement GMN, met de secretaris-generaal. En wij spreken elkaar regelmatig. En dan komen we tot een overeenstemming van wat moet gebeuren. En ik ben daar eigenlijk wel heel erg blij mee. Dus dat vind ik ook een hele positieve blik op de toekomst. Ja. Ja. En het geïntegreerd medisch bedrijf moet ook blijven zoals het is, de plannen? Ja, ik denk dat we op het eiland goed moeten samenwerken met de verschillende instellingen. Ik denk dat de ketenbenadering, dus als je het hebt over mensen worden ziek, gaan naar de eerste lijn, naar een huisarts, moeten misschien naar het ziekenhuis. Als ze in het ziekenhuis klaar zijn, moeten ze misschien naar de derde lijn. Dat we daar nog wat meer aandacht aan kunnen besteden. Dat we zorgen dat de zorg die bij de huisarts moet gebeuren, daar ook blijft. Dat alleen de essentiële zorg die in het ziekenhuis moet gebeuren, dat het ziekenhuis komt. Dat verlaagt de druk. En dat er voldoende capaciteit is dat mensen die in het ziekenhuis zijn uitbehandeld, heel snel door kunnen naar revalidatie, naar een hospice of naar de derde lijn. Ja. En dat loopt nog niet optimaal, zal ik maar zeggen. Nee, dat was een van de bedoelingen sinds dat ze het nieuwe ziekenhuis hebben gebouwd. Ja. De opschalen van die derde lijn, zodat ze de meer nazorg kunnen verlenen. Ja. Maar dat lukt nog steeds niet. Het is nog niet optimaal. We hebben ook contact met de derde lijn. We praten daar natuurlijk over met SVB. Maar ook daar, bijvoorbeeld in de derde lijn, is het zo. Het gaat ook om geld, wat ze niet hebben. Het gaat ook om medewerkers die ze niet hebben. Dus dezelfde personeelsproblemen als wij hebben, die hebben zij daar ook. Dus zou je weer moeten zeggen, je moet kijken naar het totaal. Je moet kijken naar het verminderen van de instroom van zieke mensen. Ja, dat vergt wat jaren om dat te regelen. En ik denk dat dat de grootste uitdaging is ook van het land. Om alle partijen rond de tafel te brengen, om in gezamenlijkheid zo'n nieuw plan te ontwikkelen en dan goed samen te werken. Ja, je komt steeds op hetzelfde terug. Hè? We weten wat er moet gebeuren. Ja. Plannen maken, problemen geld, personeel, het gebeurt maar niet. Je blijft een beetje draaien in een soort vicieuze cirkel. Ik ben daar toch wel hoopvol in hoor, met wat ik zie gebeuren. Preventie kunnen wij ook in het ziekenhuis doen. Als iemand in het ziekenhuis komt bijvoorbeeld voor een operatie, dan is de persoon, de man, vrouw, is kwetsbaar. Dat is een mooi moment om iemand te informeren over wat je kan doen om gezonder uit een operatie te komen, sneller te herstellen. We zijn in contact met de CHV, de huisartsen, om te kijken hoe wij onze samenwerking kunnen verbeteren. Wij moeten zorgen dat de spoedeisende hulp van het ziekenhuis minder belast wordt met de mensen die echt bij de huisarts thuis horen. Ja, maar dat is weer... de mensen moeten daar een beetje in worden opgeleid. Hè? Dus een beetje, want je hebt hier mensen gaan heel snel naar een ziekenhuis in plaats van naar een huisdokter. Ja, dat vind ik een heel terecht en goed punt.
We hebben natuurlijk een heel mooi ziekenhuis gebouwd. Dus ik kan me voorstellen dat mensen liever in zo'n mooi ziekenhuis willen worden geholpen dan dat ze naar de huisarts gaan. Dat is wel langer zo volgens mij. Precies. Ja. Nou, en ik denk dat het ook een opgave is voor ons om de mensen goed te informeren waarvoor ze bij ons kunnen zijn en waarvoor ze bij de huisarts kunnen zijn. En ik zei net, ik ben daar best wel hoopvol in. Het vergt misschien ook wel wat durf van alle directies, ziekenhuisbesturen of mensen in de zorg om daadwerkelijk bij elkaar te gaan zitten en het zelf dan te organiseren. Dus ook een oproep, hè? Niet alleen naar de bevolking van mij om na te denken over preventie. Om na te denken over, ga als je een huisartsenvraag hebt naar de huisarts en niet naar het ziekenhuis. Maar het is ook wel een oproep aan de medebestuurders van de instelling in dit land om de gezamenlijkheid te zoeken en gezamenlijk naar de problemen van het land te kijken. Want we moeten niet alleen maar afwachten, vind ik, totdat de regering met oplossingen komt. Want wij zijn de zorgprofessionals. Ja, dat is een mooie benadering. Hopelijk dat het werkt. Hopelijk. Hebt u kennis genomen van een onderzoek van het CBCS, Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten? Ja. Die hebben naar een specifiek item gekeken. De vergrijzing. De vergrijzing. Ja, zeker. Ja. En vanuit die invalshoek ook naar de zorg gekeken. Zorg gekeken. En de betaalbaarheid van de zorg. Betaalbaarheid. Ja, zeker. En die zeggen het ook, hè? Als je nu niks doet, dan kom je op een bepaald moment niet heel ver van in de toekomst dat we de zorg niet meer kunnen betalen. Ja, dan gaan we echt vastlopen in de zorg. Ja. En als dat gebeurt, ik schets het beeld, dan moeten we keuzes maken wie we wel kunnen helpen en wie we niet kunnen helpen. En dat punt moeten we echt voorkomen. En het is een enorme opgave, want enerzijds gaat het over de vergrijzing, de dubbele vergrijzing. Hè? Jonge mensen gaan weg. Juist. En oudere mensen worden ouder. Ouder, ja. Dus mensen worden ouder en hier ook zieker. En we hebben minder jonge mensen om ze te helpen, te ondersteunen of in de zorg te werken. Dus we moeten in het land met elkaar zorgen dat wij onze kinderen, landskinderen, hier behouden of goed opleiden en zorgen dat ze terugkomen. We moeten onze kinderen leren wat gezond leven is. En we moeten zorgen dat de mensen die nu middelbaar zijn, gezond oud kunnen worden. En dat is ook voorlichting, dat is ook helpen. En daarnaast moeten we natuurlijk zorgen voor een heel robuust gezondheidssysteem, waarbij de eerste lijn goed is georganiseerd. Misschien wel met het idee waar we het net over hadden, verdeeld over het eiland moet je verschillende gezondheidscentra hebben, een robuust ziekenhuis hebben. En er is natuurlijk ook een Advent, er is ook een CIC, dus daar moet je goede afspraken tussen maken. En dat ook vooral de derde lijn goed is georganiseerd. Dus het is ook een verdeelvraagstuk. Bent u al misschien als CMC uitgenodigd om op basis van het rapport van CBCS misschien verder te praten, sessies te houden? Ja, niet met de bank. Nee, zeker niet. Nee, maar misschien andere instellingen? Ja, wat dat gesprek probeer ik ook te voeren met het ministerie van GMN, met het departement, met de secretaris-generaal. Wat ik ook al zei over de preventieaspecten die we net hadden, het VEPE, dat is zo'n uitkomst daarvan. En ik denk dat de regering nu wel bezig is met een bredere beschouwing om te kijken wat nodig is. Want het is niet alleen maar de schets van het ouder worden. Je moet ook een schets hebben van hoeveel zieker wordt de bevolking als je nu niets doet. Dus daar zijn we over aan het praten. Ja. Die studie is nodig en de beschouwing met elkaar, met de verschillende partijen, is ook hard nodig. Ja, want die studie die CBCS heeft gedaan, dat zeggen ze ook. Hè? Het is niet klaar. Of je kan er meer mee doen. Ja, er zijn bepaalde dingen waar ze geen rekening mee hebben gehouden. Ja. Misschien is dit eentje ervan. Zeker. Dus dat de mensen minder ziek worden in de toekomst. Ze hadden het bijvoorbeeld over de kosten. Ook in de zorg krijg je vernieuwing. Maar hoeveel gaat dat kosten? Andere apparaten, nieuwere, duurdere misschien. Dus misschien is het iets waar we verder mee... Ja, dat zijn we zeker van plan. Het is ook nodig, hè, want wat je schetst is, de zorg wordt zeker duurder, want apparatuur wordt vernieuwd. Ja. Er komen vernieuwingen, dat kost ook weer geld. En ergens moet je je natuurlijk afvragen met vernieuwingen, gaan wij al die vernieuwingen doorvoeren? Of houden we het vooral op basiszorg die we moeten doen? En gelukkig zijn we daar nog niet, maar het punt dat komt wel dichterbij. En dat moeten we eigenlijk voorkomen, want we willen onze bevolking natuurlijk precies hetzelfde kunnen bieden
als bijvoorbeeld in andere delen van het Koninkrijk, als in Nederland. De kwaliteit moet vergelijkbaar zijn en de voorzieningen moeten vergelijkbaar zijn. En ik vind ook dat we moeten zorgen dat we patiënten minder dan nu uitzenden naar het buitenland. Dus misschien moeten wij hier juist wel vernieuwingen gaan creëren die we hier dan aan de mensen kunnen bieden, waardoor het aantal uitzendingen minder wordt. En hoe minder je uitzendt, hoe goedkoper het wordt en hoe meer geld je hebt voor vernieuwingen. Dat zijn die gedachten die dan spelen. Moeilijk. Ja, het vergt heel veel gesprekken en contacten. En daar zijn we nu intensief mee bezig. En daarom zeg ik ook, het is best wel hoopvol, want er zijn allerlei dingen te verzinnen die kunnen gaan werken. Er wordt steeds gesproken over 2050. Hè? Dus als je ook in het kader van die vergrijzing, als je gaat kijken naar wanneer het gaat pieken. En we hebben steeds over 2050. Dat is niet zo lang. Hè? 25 jaar is niet zo lang. Als je straks terugkijkt, dan is het omgevlogen. En als je dan in 2050 bent en je kijkt achterom en je realiseert je dan, oh, hadden we dat en dat en dat maar gedaan. Dat moet voldoende zijn om nu te denken van, oh, het is heel urgent. Wij moeten met elkaar nu actie ondernemen. Ja, het is ook iets wat ik denk dat de bevolking goed moet weten, dat dit de ontwikkeling is. Ja. En de stem van het volk is belangrijk en die zouden zich ook moeten uitspreken. Dat ze zich zorgen maken over, straks is het 2050 en we hebben niet meer voldoende zorg. Ja. We hadden het er net over, hè? Preventie. Neemt toch een generatie de tijd. Misschien wel 2, ja. En generaties zijn we bijna in 2050. Zeker. Ja, dat gaat dan iets sneller, 2 generaties, dus vandaar de hoop. Maar we moeten wel beginnen. En ik denk dat er veel mensen op het eiland te vinden zijn die dat begrijpen, die daar ook aan willen ondersteunen. Ja, die moet je bij elkaar zien te krijgen. Ja. En wat is dan de hoogste prioriteit waar we het eerst mee moeten beginnen, volgens u? Ja. Wat heeft het allerhoogste prioriteit? Is het de salarissen, mensen aantrekken, toch preventie? Waar zit toch? Ja, ik vind dat een hele interessante vraag. Ik zou zeggen, het begint bij nadenken en je visie op papier zetten. Met andere woorden, wat wil je met welke mensen wanneer bereiken? En als je namelijk een beeld hebt van de toekomst, dan kun je dat zo terugredeneren. En dan kun je bepalen van wat is nodig. En dan kun je bepalen hoeveel geld is voor wat nodig. En dan kun je een prioriteit zetten. Ik zou zeggen... Maar je moet wel iets doen met die plannen. Nou ja, je kan plannen maken en dan die plannen verdwijnen dan. Ja, dat is het tweede punt. Dus je moet niet alleen een visie hebben en plannen maken. Maar je moet ook de durf en de kracht hebben om het daadwerkelijk uit te voeren. En dat vind ik heb het al gezegd, een gezamenlijke verantwoordelijkheid van ons als zorgverleners, van de politiek, van de departementen, maar ook van ondernemers op het eiland, die ook een verantwoordelijkheid hebben om bij te dragen aan een gezonde maatschappij, gezonde cultuur en het goed laten opgroeien van de mensen. Dus het is een moeilijke vraag. Wat heeft prioriteit? Het heeft natuurlijk prioriteit om mensen die ziek zijn nu te helpen. Juist. Dat moeten we blijven doen. Ja. We moeten daar steeds de beste mensen en de beste middelen voor inzetten. Maar als we nu ook niet beginnen aan preventie, dan hebben we over die 2 generaties een groter probleem. Dus je moet met allebei dingen doen. Maar het geld is beperkt, dus je moet keuzes maken. En ik ben niet degene die de keuzes moet maken. Ik ben wel degene die kan bijdragen aan wat de goede keuzes zouden kunnen zijn. En daarmee willen wij als CMC graag ook onze maatschappelijke verantwoordelijkheid invullen. Ik moet zeggen, ik ben nu bijna 6 maanden op het eiland. Ik voel het eiland. Ik zie hoe groot de uitdagingen zijn. En dat is ook de reden dat ik gezegd heb, ik wil hier zeker 8 jaar blijven om bij te dragen aan goede zorg. Dat is mijn commitment. Ik voel dat het nodig is en ik zie de kans ook dat het kan gebeuren. En je hebt niet iets gezien dat u zegt, weet je wat, die 8 jaar, ik weet het niet. Oh, ik kom natuurlijk dagelijks dingen tegen dat ik zeg van, oh, dat zijn wel hele grote uitdagingen. Ja. En dan zeg ik uitdagingen en dan denk ik, oh, hoe pakken we dat nou weer aan? Ja. Maar eerlijk gezegd, ik ben een heel optimistisch persoon. Okay. Ik geloof in de toekomst en in kansen zoeken. Want als ik alleen maar zou stilstaan bij wat fout gaat of wat fout is gegaan, dan komen we niet verder. Dus ik denk dat we elkaar in het optimisme hebben te vinden, maar elkaar ook rechtstreeks moeten aanspreken. Hé, luister, ik verwacht dit van jou. En dan mag je ook dingen van mij verwachten. Dus we moeten elkaar leren aanspreken en gezamenlijk die stappen voorwaarts zetten. Dat vergt een bepaald niveau van volwassenheid ook.
Ja. En ik wil ook niet, laten we zeggen, degene uit Nederland zijn die het beter weten. Hè? Ja. Want ik snap dat ik die positie snel kan innemen. Dus het is mij ook te doen om dingen uit te leggen, zodat mensen kunnen begrijpen waarom ik dingen zeg of waarom dingen moeten gebeuren. En het liefst heb ik dat de mensen van het eiland zelf met die ideeën komen en dat ik ze probeer te ondersteunen. Want dan heb je kans dat het blijft. We hebben eigenlijk over allemaal dingen gesproken die allemaal een beetje negatief zijn. Of negatief zijn of grote uitdagingen zijn. Die aangepakt moeten worden. Ja. Maar zijn er ook lichtpuntjes waar je ziet, waar zeker, je zegt, daar kan ik me aan vasthouden en of wordt borduren? Zeker. Noem eens een paar. Ik zei het al toen ik hier net kwam, hè, wat is me opgevallen? Dat is de vriendelijkheid van de mensen. Hoe ik hier ben binnengekomen en hoe iedereen mij wilde leren kennen en vriendelijk is en nog steeds is. En eigenlijk heel erg bereid is om naar me te luisteren en om dingen samen te doen. Ook een beetje een hoopvol beeld van, goh, we gaan met elkaar verder. Dus ik vind de mensen op het eiland, de mensen in het CMC echt heel erg mooi en heel erg bijzonder. Ik vind de natuur, hè, laat ik dat maar even zeggen. Als je oppervlakkig kijkt, dan zie je een hele wilde natuur die kwetsbaar is omdat er altijd zon is, er is weinig regen en dat soort dingen. Maar ik zie vooral de prachtige dingen en de mooie trails die je hebt en de mooie wandelingen die je kan doen. Ik zie de bereidheid van de mensen, omdat ze nood ervaren en pijn ervaren dat het beter moet. En dan kan je zeggen, pijn en nood, dat is negatief, maar het is een prachtige emotie om op te pakken en met die mensen door te gaan, te zeggen van we gaan het met elkaar doen en we gaan helpen. Dus dat enorme reservoir van emotie op het eiland, wat ik ook voel, dat er pijn is, dat mensen zoeken naar verlossing, hè, om het zo te zeggen, dat kunnen we met elkaar prachtig vormgeven. Ja. En eerlijk gezegd, ik was echt heel erg te spreken over de kwaliteit van zorg in het CMC. Hoe mensen zich daar inzetten, hoe kwaliteit wordt geleverd, ondanks de zware werkdruk. Dat mensen iedere dag weer naar het werk komen en het beste beentje voorzetten. En dat komt ook naar voren in de patiëntwaarderingen die we krijgen. En er zijn echt wel dingen die we moeten verbeteren als de wachtlijsten, de bereikbaarheid. Maar over het algemeen zijn de mensen die bij ons geholpen worden heel erg tevreden. Ja. Ondanks dat, waar we het in het begin over hadden, hè, het beeld dat hier toch soms buiten het CMC leeft, mensen die bepaalde dingen zeggen, mensen die boos reageren, juist dat ze negatief zijn over de zorg die wordt gegeven. Ja. Hoe kan CMC daar toch op een bepaalde manier, ik weet niet, via communicatie op een bepaalde manier, toch een ander beeld te creëren binnen de gemeenschap? Want het gaat, negatief blijft altijd meer hangen, hè? En mensen zijn ook meer geneigd juist de negatieve dingen te benoemen. Ja. En wanneer iets goed is gegaan, is goed, nee, geen goed, alles is oké. Daar praten ze niet verder over. Maar als iets niet goed gaat, dan gaan ze daar uitgebreid over praten wat allemaal niet goed is gegaan. En dan gaat zijn eigen leven leiden binnen zo'n kleine gemeenschap. Van de een op de andere wordt verder verteld. Ja. Hoe kan CMC daar verandering in brengen? Nou, het is niet makkelijk. Nee, het is zeker niet makkelijk en het is een probleem van alle tijden. Hè? Dus wat mij betreft hebben wij een uiterst professionele communicatieafdeling. Die is iedere dag bezig met de goede uitingen over het CMC. Dus ik denk al dat we heel veel uiten over wat de CMC doet, ook voor de gemeenschap. Ik denk dat wij niet in de valkuil moeten stappen om steeds te reageren op negatieve berichten. Want dan krijg je een wel eens niet eens spel. Ik vind, dat zei ik net al, dat de social media, de media, een verantwoordelijkheid heeft om een genuanceerd beeld weer te geven. Dus ook een oproep naar de media. En ik denk, maar wij zijn bezig met een strategie te herijken, die dan volgend jaar moet ingaan voor de komende 5 jaar. Die gaat ook over preventie. Die gaat ook over aandacht voor onze medewerkers. Maar die moet ook gaan over hoe benaderen wij het land, hoe benaderen wij de bevolking en hoe kunnen we ze meer onderdeel maken van het CMC. Ik kan me zelfs voorstellen dat gegeven preventie wij meer dan nu de hoogste klasse van scholen moeten uitnodigen om bij ons lessen te krijgen, rondleiding te krijgen, om dan te zeggen van wat is gezondheid, wat is ziekte en hoe kun je ziekte voorkomen. Dus die benadering naar het land en naar de bewoners, die kunnen wij nog intensiveren. Ja, projectmatig. Zeker. Over lifestyle.
Ook over lifestyle, maar ook om te vertellen van hoe belangrijk een gezondheidszorgvoorzieningen als het CMC is, of de huisarts is, of de derde lijn is. En hoe je daar respect voor kunt hebben, hoe je daar kunt helpen. Het mooie is dat wij een enorm aantal prachtige mensen hebben rondlopen in vrijwillige functies. Dat zijn de mensen bij ons in de paarse shirtjes. Die werken zich iedere dag erg hard om iedereen die hulp nodig heeft ook te ondersteunen in algemene zin. En daar zouden we ook een mooi project van kunnen maken, dat de mensen van het eiland, waar ze willen, ook af en toe een dagje zouden kunnen meelopen met de vrijwilligers. Om te zien hoe mooi het is in het CMC, maar ook hoeveel zorg er wordt verleend en hoeveel zorgvraag er is. Want er komen bij ons natuurlijk erg veel mensen die ziek zijn, erg ziek zijn. En dat is altijd wel een triest beeld. En dan ben ik altijd wel blij dat de mensen tevreden naar huis gaan en een goede behandeling bij ons hebben gehad. Al met al toch positief, ondanks de grote uitdagingen. Hoopvol en positief, ja zeker. Ja, als ik dat niet zou hebben, dan denk ik dat ik niet op de goede plek zit. Ja. Wil ik u bedanken. Dank voor de tijd. Aangenaam gesprek, dank. Ja? Ja, fijn. Y así nos llega a final de Tres Orgullos Ave. Nos junto con el señor Johan de Graaf, el director de Curaçao Medical Center, nosso hospital, e foi em april, começando a rede nan grande, nós para prever diferentes tópicos nan, com ela 13 dilante da meu último dia nan aqui costam com nós temos que trazer para sempre conta acaba, que ele sempre vai ter costam de hasi e pero de nós cuida nós temos o bom de tempo na que temos que tomar decisão importante, pelo qual que também a 13 dilante. Danke já seguir nós e tenham outra ocasião.